So guys, I was packed for over eating the spoon. She let it fall on me. That's why that make the video. Yeah. I'm tired of this. Kom. Kom daar. Ze kan het niet uitspoelen. Wacht, die Nikki. Zij boerat ze lang. Zij, maar ik moet het ook. Nikki, dia. Kom. Nikki. Kom, Nikki. She's mad at me and now she wanna give me some. Look at her. Why? Nikki, Leah. Bakit mo kayo makain? Stupid! Lost Bakit hindi sahod may neto? Neto may kuta may bote na sa taha. Lia, sis. Lia, zij moet net gekrijgen. De loser kids waar die maas get. Kijk, ik wil wel zeer goed aan mijn chips. Guys, look what